Het is maandag 29 september. Dit is de Sportcast. Mij om tafel Foppe de Haan. Foppe, als je voor de derde keer op Riegen een doelpuntje krijgt in de allerlaatste minuut. Is dat onkunde of is dat pech? Beide. Beide. Roelof? Beide. Geert? Ik vond juist een kwestie van onkunde. Onkunde? Ja. Nou goed, er is in elk geval weer een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle aflevering van de Sportcast. Heerenveen lid in de slotfase. 3 punten lezen en moet uiteindelijk genoegen nemen met een 2-2 league speeltje in de FC Utrecht. En in een weer spektakelstik wint Cambuur de topper in Jong PSV met 4-3. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. De 16 meter bij Van der Zanden! Op die bal bij El Karouani. Oh, dat is heel erg handig. Karouani doet het. Oh! Verder maar stekbal naar Diemers. Diemers, waarom dit op Van der Zanden? Ja, daar is hij dan. Vlienenwieke wie in de allereerste. En nu is het nummer 2, Dylan Vente. Het is Jorren Berghout, niet van oude meter Rostrietig. Die bal mooi, een machtige pegel. De goal in Benchit. Maar een hele grote kans voor Abed. 1 op 1 keer, maar Jansen in 1 keer. Ja. Fjouwer, draaien. Ik zei het je toch, die ketchupfles-theorie. En het is gelijk weer bingo, want Heerenveen komt op een 1-2 vastsprong. En waar scoort er? Natuurlijk Dylan Vente, maar de 2-1. In de 16 meter Soeren! Doelpunt, nee, toch net. Daar is, toch nog. En hier aan tafel Geert van Tuin, Roelof de Vries en Foppe de Haan. Foppe, mooi dat je er binnen. Want we toch naar zo'n wedstrijd in de Eredivisie. Het is heeg tijd om een beetje de balans weer op te maken wat betreft SC Heerenveen. Want even over het generaal, hoe zou het eruit? Ja, het is, als je naar het voetbal zegt, dan vind ik dat er wel progressie in zit. Wat beter. Nou ja, we hebben eigenlijk te weinig punten. Hè? Als de balans opmaken, dan is dit gaan we sowieso 3 punten te min, denk ik. Ja, nou minimaal. En dan hier met z'n pas horen dat nog gelukkig weer dat onkunde. Nou ja, dat is een combinatie, denk ik. Maar goed, eigenlijk hebben we te weinig punten. Ja, of een gebrek aan killersmentaliteit, want dat wordt dan eigenlijk wel zijn, hè? Maar dan moet je zien hoeveel kansen, echte kansen als creëert. Dan vind ik dat Dirk nog wel wat aan markeert. Dus, en we zijn met scoren niet te volle afhankelijk. Dus Vente doet het nou, gelukkig. Hè? Maar voor de rest ben er weinig die echt goals maken. Dus nou ja, dan kom ik bij Riemers in verhaal van optellen hoeveel goals je in de ploeg gaat. Hè? De middenvelder die goals maken, een boeten en een spits. En soms een centrale verdediger die goed koppen kan. Nou ja, dan kom je op een totaal aantal goals wat je in orde gaat. Nou, daar hebben wij wel moeite mee om dat van elkaar te krijgen. Oké. Nou en heren, Geert en Roelof, mooi dat je hem direct binnen. Ja, wat wel leeft. Ja, want ik wie juster onderwijs naar FC Utrecht. Ja. En ik kreeg een appje eerst van Geert. Nou ja, ik weet net dat ik het wel opred, ben net helemaal fit. Jelle letter van Roelof. Ik weet echt net dat ik het wel opred. Het is haast een medisch wonder hè, dat je hier zit. Wijsselse season. Ik zie een bijzondere weekend. Want ik zie het Toonsje. Ik ben nog net zo heel lang keel. Net zo heel lang. Nee. Ja, daar komt de ziekte van. Ja. Nee, dat net. Maar het is hier een bijzondere medische weekend. Want ik niet in zit ik weer skeren. Echt een heel stuk hoed. Hier kreeg ik maar mee uit. Dat begon het al mooi. Ja. En dan letter. Beetje Gorbachev. Moest ik naar Jelle Anema voor interviews. Kreeg ik spontane griep. En ja, dat bij Jelle te maken? Nee, wie wil weer een bijzonder interview met Jelle, dat wel. Maar en toen de hele weekend op bedline koorts. Maar ja, voor podcast dan mag je even op adrenaline. Ja. Goed zo. Nou, mooi dat je hem er binnen, jongens. Karakter in adrenaline, dat scheurt is erop. Hartstikke mooi. Had je hem trouwens al jet van Willem? Want Willem, die oude manje moest hij naar Jong FC Utrecht. Ja. Hij Sportpark Zoudenballig. Oh ja. Hij komt weer rond bij zijn auto. Ruud, laptop stellen. Oh. Ja. Nou goed, hij had de politie bellen en die zei van... Kies gewoon weer omrijden naar Friesland, want het is toch de achteruit. Dus hij kon gewoon weer omrijden. Ja. Jammer van die laptop. Maar dat is toch ongelooflijk dat ze dan zo'n politie... Maar ik een Unive waar die daar verzekerde. Die zouden gewoon, succes hè, hoi, doei, niks verder. Niks. Dat ze gewoon om Olvoeren nog even komen zoeken op Sportpark Zoudenballig. Ja? Ja? Wist toch van verzekerd hè, pechhulp. Maar goed, het probleem is wel, hij is nou een week lang verkouden. Nee, hij is nou onderwijs naar Kierkera. Ja, we kunnen maar eens nog even bellen. Even mooi Willem. Jongens, we beginnen naar de stellingen. En dan maak je zo kwart mogelijk antwoord, Jan Foppe. En dan komen we er letter altijd op waarom. De eerste is van Geert. Jort van der Sande is de nieuwe Jochen van Cambuur. Ja, jong. Ja.
Foppe, Dylan Vente maakt dit seizoen minimaal 15 doelpunten. Nee. Nee. Zitten wel in de flow, hè? Maar nee, toch net. Oké, Rolof. Als ik een watskip over racisme oerbrengen wil, dan zoek ik dat echt wel in een vol stadion, maar alleen nog mijn te lietse onderbroekje nog gewoon. Nou, in dit geval, in ieder geval zeker net. En dan zoek dat gewoon heel rustig in de sportkast dan. Oké, rustig ook. Ja. Geert, Hans Kraai had gelijk. Cambuur speelt het naar je totaalvoetbal. Net hoe drill. We spelen een hartstikke aantrekkelijke en leuke wedstrijd. Leuke wedstrijd. Ja, mooi. Maar net meer dan dat. En markeert nog van alles aan. Oké, Roelof, Oscar Sjöstrand, of zoals Anders zei, Sjöstrand, is beter dan Benjamin Pauwels. Ja. En de laatste is van Foppen dat Bernd Klaverboer net ontachtelijk in is een blamage. Dat is een mooie vraag, jongen. Ja, hij die net mee opzet, maar ik denk wel dat er een achtertelk is. Ja? Ja, toch wel, hè? Maar het is wel de onleiding van de 2-2. Ja, daar kan we nog wel even over gaan. Nou, daar vond ik wel van. Oké, no? Ja, nou, gelijk. No, oké. Nou ja, het gebeurde hem. Hè? En daarna kwam er een corner en die corner waren nog wel opgelost. Hier die goed, hè? Ja, en die stond Ja, er. stond hij er. Ja, die treurde. En toen, dus er was er eigenlijk niks aan de hand. Toen kreeg je weer een corner. Ja, maar oké. Toen kwam er weer een corner. Die stond die voort. Die stond die voort en toen kwam het weer. Dus uit het vallen van de goal, dat wie dus wel een skoftje, ik weet net niet minuten, maar een skoftje later. Hè? Ja, maar het is indirect de onleiding. Ja, dat Zacht, dan hoor. dan zie ik het vier. Dan zie ik je een. Dat vond ik nou en ik in het commentaar, ja, dat zie ik je zonderboek. Maar dat je er heel reëel in joggen, dan is het zo dat op het moment dat die bal eruit gaat, hè, dus bij de laatste keer bij de goal uitvallen, als dat een shot en de bal die valt eruit, die komt een meter of 5, 6, iets verder nog, dan zeg je meter. Dan wordt er weer ingebracht. Maar op het moment dat het eruit komt, met die achterhoede, dus hij gaat 10 meter voort, maar de achterhoede 4 meter mee. Ja. Dan als de goal van de keeper vrij, dan bestaat er een half meter. Had de keeper rond aan de handel, dat de bal erin komt. Maar iedereen blijft staan. Dus ik heb vroeger een regel, zei van oké, de bal wordt voortskopt, 20 meter, achterhoede gaat 10 meter mee. Bal 30 meter, achterhoede gaat 15 meter mee. Dus ik is altijd met de bal mee. En wij skoppen een bal voort en we blijven hangen. En dus kreeg ze hem direct weer om in een positie waar ze hem net hadden was. Ja. Ja, maar je neemt het nou een beetje op voor Bernd Nee, ik neem Klaverboer. me net van hem op. Ik vind als ik trainer wie, dan zei ik zijn klaverboer maar leren te tellen. Dan doe ik hem Juwert een telboert van de legere squallen. Even tellen. En met z'n allen bij binnen, dat vind ik humor. Ja. Maar dat vinden jongens en ik. Dan is het probleem exposen is dit. Ja, maar dan is het probleem opgelost. Ja, want ik praatte juist nog met Luc Brouwers, de onvierder. Ja. Nou ja, die gooide eigenlijk Bernd Klaverboer echt een beetje voor de bus. Even jaren. Nou, ik denk dat ondertussen heel Nederland en zelfs, we hebben samen gespeeld, Roemenië en weet ik allemaal wat, ondertussen bekend is met de kracht van de corners en de voorzitter van Utrecht. Als wij dan niet de urgentie voelen om dat soort dingen te voorkomen, op zelfs de meest makkelijke manier, door gewoon een bal weg te janken, ja, dan baart mij dat wel zo, ja. Het baat ons Ik word zwaar. net onder de bus. Dat vind ik echt een verkeerde world case. Zo, als je dan inhoudelijk kritiek hebt op je collega's, dan gooi je hem van de bus. Dan denk ik, nou ja, dat valt wel mooi. Hij is kritisch op hem en terecht, want het wie een fout van hem. En dan kan hij nog, zoals Foppensite, nog discussiëren over of dat de onleiding is, of directe of indirecte onleiding is. Ja, precies. Maar daar gaat het Foppen en mij in dit geval ook om. Ja. Het is wel heel ver gezocht om dan nog weer een keer helemaal weer rond te gaan naar die 8 seconden. Die eerste corner. En moest zien wat er daarna al gebeurt. Het zijn 3 verschillende situaties. Nou ja, dat ik nog. Ja. Waarin de verdediging net ik goed even acteert. waarom naar mijn jeugdjaren. Dan doe ik nog maar correct begonnen als verslagjouwer bij Heerenveen. En dan ging ik naar Oudenek, naar Foppeta. En dan zei ik van, hoe kan die nou dat chin-doelpunt? Hoe kan hij nou daar zo vrijstaan? Die spits dan van de chinpartij. En dan zei Jo, ja, maar eigenlijk hier de rechtsback, hier dat al dwam had. En dan ging we gewoon 2 minuten weer waarom in de wedstrijd. Oh. Ja. Alles heeft een vervolg. Ja. Hè, dus als ik naar wedstrijden show, dan show ik inderdaad van, net naar het moment dat het gebeurt, maar hoe komt het dat het gebeurd is? Ja. Ja, daar werd mijn vrouw ook wel eens gek van als ik op de televisie zit. Wat bedoelt ze nou, zei ze dan. Ja, maar dan moest even, hè, dus als jij er dit doet. Nou, bijvoorbeeld, er is een andere wedstrijd, maar die wedstrijd, dat wie verleden week, die wedstrijd in Feyenoord. Ja. U is linksback, die stiert dus haast op de penaltystip te verdedigen. Het effect daarvan is dat die Roos Boeten van Feyenoord, die aardig voetballen kan, hè, die krijgt de bal, die kan snel niet maar die passeert hem en zit hem bij de tweede pijl in. En dan zit hij al, ja, een mooie actie of zo, maar als hij gewoon in zijn zone bleef, die linksback, en op die dekking jouwt en die wordt toch een stopper, wordt er dekt in de reg, dan gebeurt het gewoon net.
Dus wat we al je dagen is achter het momentum praten, maar daarvoor gebeuren er al die dingen. We zeggen, als dat een wat slimmer in hier is, wie het net gebeurt. Dat zei ik zijn Hansma, dat ik zijn trainer ik zijn. Ja, zei er. Ja, maar eigenlijk heb je daar wel gelijk aan. Ik zei, daar moet je het over hebben, maar dat doet hij steeds. Dus hij kruipt steeds naar binnen op het moment dat de bal aan de andere kant is. Dus elke Rotsboeten die Steve in het lijntje omrood, is altijd zo vrij. Dat er nou onderhand volle beter. Dat heb ik niet een flauwekul. maar we hebben er onderhand. Ja. En in dit geval... in dit geval, maar in dit geval jocht het in kritiek en min kritiek en met volle meer op het feit dat zo'n verdediging daar maar wat op die... Ja, ze staan wat te klooien op die goal in en meer dos eigenlijk net. Dat zegt er heel knullig uit tegen al hier. Ja. Dus. Vernuivert het jou trouwens dat in eerste instantie Robin Veldman kiest voor Andries Noppert in steed van Bernd Klaverboer? Ja. Ja, dat... Ja. Ja, want jij bent wel fan, toch, van de Klaverboer? Ja, ik vind Klaverboer al heel lang een hele goede keeper. Al heel lang? Ja. Dus, ik begin zelfs een beetje te... Ja. Maar ik ben de baas net, hè? Nee, dat weet ik. Maar goed, als ik baas was voor je, en dan ik van het begin... In de voorbereiding had het goed in, dan beginnen we niet gewoon zijn, oké, keer, dit is het. Ik vind dat het rond daar is. En anderen maken gewoon fouten... Maar Andries straalde iets uit, dat vind ik een raar weer uitstraal, maar liet eigenlijk zien dat hij vertrouwde hem net helemaal. Nou ja, ik vroeg van de week aan uw trainer van, hoe is het met Andries? Hij zei, hartstikke de best. Maar het is kijk of we er een show het gevoel of er een loden last van hem afvallen is. Nou ja, dat wie er misschien wel aan het haar. Ja, dus hij is beter als Noppert. Is Klaverboer ook beter als Brian van der Bussen? Ja. Ja, is hij beter als Kenny Steppen? Ja. Is hij beter als Erwin Mulder? Ja. Beter als Noordveld? Nou, dat... Beter als Aldo Zwager? Ja. Beter als Hans Vonk? Nee. Maar dat is jouw favoriete keeper, hè? Ja. All-time keeper. Hey jongens, de wedstrijd eindigt in 2-2. En na ouder wie Robin Veldman echt lelijk. Ik bedoel, echt lelijk. Want bij Utrecht, als je dan van het veld ook komt, dan ga je een soort van tunnel. En dan ga je een trap omheen. Ja. En dan kom je dan in de mixzone. Ja. En gelijk links van die mixzone wie de kleikamer van SCRV. En ik kwam ongeveer, tegelijk met Robin Veldman, kwam ik daar in die mixzone. Ik kwam mijn statiefjes en mijn cameraatje en alles bij elkaar. En die had er werkelijk elke keer uit te voeteren. Voordat hij in de kleikamer weer. Ja, en daarna elke keer kregen de verlangs. Want ja, het is natuurlijk net een incident. Het is al de derde keer nou in de slotfase dat ze een doelpunt krijgen. Eerst even jaren naar Robin Veldman. Daarom was ik ook de Robin Veldman in de kleedkamer die ze nog niet zo vaak gezien hebben. Omdat ik heel veel momenten kan uitleggen en wil meeleven. Maar hierin kan ik niet meeleven. Hier is het grote mannenvoetbal. En een uitvak die ons volledig support. Allemaal mensen die hun zondag opofferen om bij ons mee te gaan. En die komen voor mooi voetbal, maar die komen ook voor winnen. En ik vind dat we daar onszelf als team, maar de club ook gewoon tekort doen. En ik vind ook dat de spelers zich dat moeten... En wij moeten ons dat heel zwaar aanrekenen. Dus Basto was een stekker? Ik baal echt als een stekker. Ik ben hier echt ziek van. Hij staat wel een station? Nee, nou net. Dat is vrij hoog, hè? Ja, hoog in de emotie. Ah ja, bij stukse dingen heb ik altijd twee dingen. Dit kun je net te vaak bij die dan, hè? Want dan nemen de spelers die net meer serieus. Dan denken ze van, nou ja, dat weet de coach natuurlijk beter dan ik. Maar volgens mij, dat krijg ik altijd wel weer waarom. Als een coach alleen nog maar zit te razen en te roppen in de kleikamer, dan nemen ze hem net meer serieus. Dat krijgen wij altijd wel waarom, als het weer zit te razen en te roppen onder deze tafel. Als door racisme dat kun je net te vaak doen, Roelof. Als het door racisme gaat, dan vind ik dat geen probleem. Maar, en tweede... nou, ik het punt al weer kwijt, hè? Ja, ik denk, jongen. Ja. We wachten je wel even. Nee, ik denk, hij is natuurlijk wel mij verantwoordelijk voor deze selectie. Dus hij stelt, Thierry maar Johan Hansma, de karakters van deze selectie samen. Dus hij is er mij verantwoordelijk voor. Dat de karakters blijkbaar net zo een beetje urgentie missen om die bal aan het vod te trapen. Dus dan mag ik een beetje meer naar jezelf te loeken, vind ik wel. Ja. Maar helpt het om leuk te winnen? Soms hoor. Ja. Ja, dat heeft helemaal gelijk. Ik heb eens een keer, Foppe, dat is wel leuk, dat herinner ik me al op eens. Een keer bij PSV. Speelde hij hem uit bij PSV. En hoe ik de kwam, dat weet ik net. Maar ik steer vlak bij de kleikamer door. Achter die kleikamer door. Naar Arjen. En toen best toch zo ongelooflijk lulk worden op die spelers. En dat ken ik echt net van die. Maar ik was zuur een beetje benauwd om die dan al uit nog te interviewen. Weet je wel. Ik denk, oh jee, hoe vier gaat dit? Ja, je weet het niet. Wie is bedankt voor de slag van die hasses? Ik denk, ja. Hij is bij de keertjes ook wel eens gewoon. Hè? Als ze dan verlen hier en ik kwam maar met mijn microfoon, ik kon de slag van die hassen kijken. Ik denk, nou, dat ging, ja. Maar dat had hij net niet. Heel leuk op mij West. Dat was Koffeli, hè? En dat wie ik vrij. Maar toen zeg je de passenkeer zocht me op en toen zeg je het altijd, oh shit, ik ben de pieshang. Weet je het nog? Nee.
Nou, dan heb ik hier de opstelling hier al op Twitter Oh, staan. ja. Die Ja, van wedstrijd ja, niet mij. ja, ja. Oh, dat conflict had hij wel maar meerdere journalisten hoor, volgens mij. Die de opstelling iets te betiet, de publiciteit ding hoor. Het zou best kennen. Maar toen hij Dat wil ik net ik meer ben zeggen. wel echt een lief jonkje toen. En toen hij de wedstrijd kwam naar ik ben al weer 14 jaar natuurlijk in mijn hand. Ja. Maar even waarom? Nee, Lilk weer in de kleedkamer. Je zei van, Oh ja. soms kan dat wel eens helpen. Hij zelf ook wel eens echt, Ik hoor geweldig uit. goed instellen, hè? Ook met echt ergeren. Hè? Dus, want je had een idee hoe je voetbal had. Daar had je de hele week op traind. Eigenlijk wat Robin vertelt. En dan had je erop traind en je denkt van, het is aardig van elkaar. En dan ben er een aantal, en misschien wel soms al leer, die geen vertrouwen in zichzelf op die bank binnen van PSV, ik neem maar wat. Ja. Daar koe ik net in. Want je bent in het veld om te winnen. En je doet je uiterste best. En had je dan schenken van je gevoel. Want ik denk dat ze hun best wel doen, hè. Maar net het zichtbaar, zeg ik maar zeggen. Dus de volle spanning of de volle dit. Of de championship is toch beter, ergens onbewust. Nou, dan kon ik aardig uitpakken. En wie in die spelers daar echt gevoelig voor? Jawel, Timo Klompen zei van een week naar Jimmy, want die rende ook bij Heerenveen van. Jij kon, toen ze het peekje net goed ging, dan kon jij wel zeggen wat je wilde, hè? Ja, ik zei, ja, dat kon. Ja, geweldig. Ja. Ja. Kremietig. Ja. Ja. Hey jongens, en Dylan Vente, die scoort weer. Ja. Dat is mooi hè? Even één keer uit eten, maar de trainer. En hij had de swing te pakken. Dat kan ik zijn eigen leven leiden. Nee? Sperrips toch? Ja, Sperrips bij, ik weet niet meer, ergens op een lemmer. Sperrips Ja, op een die lemmer, hele goeie- even uit eten. Dat maar riep je de fisk. Ja, eigenlijk wel hè, lekker bekje. Maar goed. Die een hele goede Sperrips zijn ze beide. Oh ja? Ja, los van elkaar ik, dus ik krijg het echt checkt. Ja, maar goed, maar dat ik wel eens niet, mijn speler even, dat maar EBJ en dat soort jongens, onder de weekend. Nee? Ik roem wel eens rond. We hebben een schotje in Heerenveen en hier. En dan gaan we de keur in en dan zei ik even bij EBA doen. Even zien hoe het mij mis. Ja. Ik vond het fantastisch. En Sammy ben ik wel geweest, Samatsik. Ja. Paulplaats, er winnen wel wat Sammy Wikken aparten. En Paulplaats weer wat kwetsbaar. Dus of het hulp, dat weet ik net. Maar die jongens stellen het wel een prijs. Dat is sowieso zo. Ja. En dan gewoon te Gerrit Gekeken even op visite. Onaangekondigd. Even zien hoe het is. Hè? Even EBA in een huis. En hier een enorme shoebox in staan. Een geluidsinstallatie van hier tot Gunder. Nou ja, en dat moet ik me graag zien laten. En boven hier een kamertje met zijn bandekamer. En alle ramen op een groen. Alleen maar schoon. Ik zei, je kan maar 1 paar schoenen per dag gaan hebben, EB. Nou ja, maar als je dat weet, hè, dan maak je er net een grapkoer of maar je hebt wel op een andere manier krijgen wat contact mee zijn. En contact hebben met spelers is ongelooflijk belangrijk. Nou ja, je shopt dus nou een Dylan Vente, want die had nou echt, het leek het. Foppe zei hij helpt een vijfje net, maar ik denk het wel. Zo. Dat is een hele hoop. Ja. Ja, dat vind ik eigenlijk. Maar goed, dat hij zat er ook in. Hij had er nou al de laatste 2 wedstrijden had hij de trein inlezen. Ja, En maar knap het is gescoord. maar- dat is de eerste voor jou, Die hoor. spits is ook afhankelijk wat er gebeurt om hem heen. Hè? Ja. Dus als je dat dieptepaasje juster wie een prachtig baltje. Ja. En hij roen ik op het goede moment. Dus dat ben je al je goed. Maar die voorzet, volgens mij wie dit, zolang ik een show dit hier, de eerste voorzet die echt goed weer. Dat er de eerste goal mee pakte. Dat was een fantastische goal. Ja. En hij roen goed, alles die er goed. Maar die bal kwam ik. En er komt bij zo weinig voorzetten van de boetekant. Van links komt nooit wat. Heugen de keer van Brouwde. En van van links, van Riot. Sagritis. Heugen Brouwde. En van de andere kant, maar die linksbekken dwan. En ook kapte er naar binnen. Dus Fransman en Johan een aardige voorzet. Ja. Ik vind wel dat hij steeds beter begint te voetballen trouwens. Maar goed, maar dit was de eerste bal waar we zeiden van, je had een spits voor doen. Ja, toch hij volgens mij enorme kans had hij gekregen in Go Ahead Eagles. Toen stond het op petit, zonder op een lijn. Ja, en op een lijntje in FC Twente. Ja. Wie ik nog een aardige vastzet. Wie is Maar de toen, bal? ja. Ja. Ah, maar ben je een goede bal. Nee. En volgens mij ben je daar heel erg mee bezig. Daarom ben ik even, daarom is ik even niet in West. Want Velma zei ik van ja, ik heb wel van hem verwacht dat hij bij elke vastzet naar de eerste peelt daarin. Maar als hij het beter vindt, maar de tweede peelt dat erin. Nou ja, zulke dingen gaan ze toen hoorn. Ja. En nou, Het maakt het eigenlijk niet uit, want die vastzet van Sagaritis komt toch nooit om. Nee, het is altijd, dit hij naar de eerste peel komt, de vastzet bij de tweede peel en andersom. Ja, maar het gaat ook om het moment. En hij wie die wedstrijd niet voor, wie er altijd te betiet. Dus dan moet de bal nog komen, ieder al. En zakker die bal in Twente, kwam ik achter hem. Dan kon die ronde had zo over voorbij. Maar als er iets langer wacht is, dus dat is gevoel. Hè? Ik wacht je iets langer en dan kom ik. Dan haast ik meer rond om te komen. Als de goals van
Van Nistelrooy just op YouTube, bij Manchester United met name. Jongen, dat moment van vertrekken, dat is altijd het belangrijkste. Hij moet eigenlijk dwarren om te wachten. Iets wachten, ja. Of een volbeweging maatje. Dus stapt zien, stapt uit, stapt zien. Dus dan moest die man, bij zijn spelers, die moest er op een soort dwaalspoor brengen. Ik zie die wedstrijd juist te zien en toen appte mijn Heid. Ik heb mijn Heid heel heeg zitten wat betreft voetbal. Bij alle hier. Ja. En die zei van, ja, domme wissels, zou mijn Heid. Mats Eggebring kwam erin van Rivera, Kersten van Linde, wie nogal verdedigend. De laatste minuten wie het nog Petrov van Meerveld. En of het 30 kwam door die wissels of net, ze begonnen heel erg waarom erin. Vonden jou die wissels net toe? Nou, dat is eigenlijk wat Foppe niet correct zei. En Geert, want ze zakken heel bot naar achteren. Dan is het maar die in de hele tweede helft wordt. Hè? Ja. Er komt steeds Jippe te staan. Ja. En dat kwam ook omdat hoe strikt went of kerst, als de kerst best wel wat bij waarom gaan, maar moest wel altijd voorin, maar er dreiging wezen. En dan zagen we echt al jaar in, en dan kerst er hem wel uitskoppen, een soort opluchtingspaard of zo. Hè? En dan, maar dat er net in is, dan best hem niet het weer kwijt. Ja. Dus dan moest net alles weer waarom, maar altijd 1, 2, maar een beetje op de loer lezen. Ja. Dat is 1. En 2 is van dat blok van die verdediging, wat er woer mee wat er zei, hè? Ze hebben mij Overheem. Ja. Dus Overheem en Brouwers naast elkaar. Ja. Maar Overheem, toen hij op middenveld kwam, begon hij te vleien. Hij moet daar en hij moet daar en hij moet daar. Toen weer. Dat vond ik een slechte wissel, ja, of slecht. Maar Overheem daarbij. Overheem die zwaar dat het voetballen waren. Ja. En als Overheem voorthelst en zet Kersen ervoor in plak, dan helst 80% van die voetbal voort. En dus rekken ze de bal en ik ben volle sneller kwijt. Het is een uitstekende vondst om van Overheem centraal achterin deel te zetten. Die dat klopt. De maar nooit weer omzetten, vind ik. Ja. Nooit weer omzetten. Want de eerste helft van Utrecht, toen ben we dominant. En waarom weer dominant? Met name door die twa. En de bal en Linde speelde er ook een rol in. De wies werd Linde, dan is er in voort uit het centrum. En Linde die vult het even op. Dus ik vind dat we Linde geweldig onderschatten, ja. Nee, ik ben een enorme fan van Linde. Ik ben fan van Linde. Ik zeg, Linde is de papier en dan de rest. Juist. Vind ik ook. Iens. Ja. Nu sluit het net op. Nee, sorry. Nee. Neem net kwalijk, had ik het verkeerd ingeschaald. Ja. Jongens, we hier kijken hoe Dylan Venter die het de veur te pakken. Maar Cambuur, dat ik een noemen Joggen. Nou, een nieuwe noemen Joggen. Dat is mooi. Jort van der Sande. Ja, Jort van der Sande. Ja, prachtig mooi. Hè? En het postuur van een bouwvakker, maar wel een hele goede bouwvakker. Een prachtige kerel. En hij deed het echt fantastisch. Hij kreeg de voorkeur nou in de basis, mocht hij beginnen. En hij hier echt wel die spanning van nou maak het echt snel litten. Hij komt binnen. Woen elk kopduel. Hij woon elk kopduel. Dat die echt fantastisch. En hij is balvast. En hij had dus echt de Noords voor de goal en de rest voor de goal om het uit te maken. Ik vond hem fantastisch spelen. Ja, nou, we kennen collega Willem vermeld voor het even vreeg uit de Joet weer in de basis zit. Want dat het goed is Willem nou onderlijn. Dag Willem. Hey, goeiemiddag man. Goeiemiddag. Je bent al onderwijs richting Kerkrade. Ik ben ongeveer ter hechte van Arnhem-Nijmegen, dus ik moet nog horen loeren. Maar ik moet er net op onkomen letten, want dit is een vrachtreizen, jongen, van de ene kant van Nederland naar de oren. Dan maak je op die het voort, hè? Zit het raam er nog in? De ramen zitten er nog in. Ja, dit maak ik even een taalluchtje voor de mensen die de podcast denken. Nee, hoeft net Willem, hebben we al lang bepraat. Oh, dat heeft het al lang gehad. Ja, dat heb ik dus mist, want dan zit ik in een auto. Maar ramen, dus dat scheelt. Goed, zo, dan gelukkig maar het is mooi weer een blaasontsteking. Eventjes, Jort van der Sande, speelt die Joen in de basis? Ja, ik denk dat die jongen in de basis speelt. Het hangt die jongen daar nog net te vol op voortsorteren. Maar ja, je hem krijgt al de manier waarop hij voetballen, last van zijn goals. Hij hield de bal vast, hij won heel zo duels. Dus ik ga ervan uit dat hij gewoon in de basis stiert. Ja, dan wist de opstelling toch al. Want vaak vindt trainers dat helemaal net slim, dat de opstelling al bekend maken wordt. Nou, bij deze weten we nog net heel daar. We hier nog wel een beetje in de gaten dat Van der Sande vreed beginnen zo. Want dat voelt een beetje tussen neus en lippen terug. En dat heeft mee te krijgen, maar Rulke docht het op zich bijvoorbeeld prima in de spits. Maar zijn rendement is er gewoon op nou dan nog net. En het is een orentype speler. Het is meer die kapstok. Maar het schijnt dus dat Van der Sande die kapstokrol ik perfect invullen kan. Mooi voetbal ik nog. Dus je vraagt nou zit er Joen in de basis. Maar wat mij onbelangrijk is de hele spitsendiscussie klaar. Is Van der Sande gewoon de rest van het seizoen spits. Klaar. En Binder ik net. Binder ik net, al is hij fit. Want de manier waarop Van der Sande dit invult had. Maar bijgeliefste combinaties die er omkingen met Diemes. Mooi aan de zijkant Ferra, met Geurstrand aan de linkerkant. Ja, ik denk echt dat die jongen gewoon standaard spits wordt. Dus ik denk dat Binder er heel hut on loeken maat. Dat er weer fit is. Maar ik denk dat Van der Sande de vakker had. Hoe blinder?
Dat binnen al uitspraken vermeld wordt. Hè? Ja, maar dan heeft de wedstrijd ik zoen geëerd. En als toen wist wat Van der Zanden die in het, ja, wat met minder dan op minder wat een hat-trick scoren, wil het beter wezen. Dus ja. Eén zwaluw, maakt nog geen zo. Juist, het is... dat zijn uitspraken. Dat is het nadeel van clichés, die ben vaak wier. Dat is wel weer. En dat hoe ik eigenlijk waar ik even bij ondertekenen. Het seizoen is nog maar correct begonnen. En er kan al van alles gebeuren. Dus, maar op dit moment zou ik kiezen voor Jas van der Sande. Ja, toch? Ja. Oké. Goed zo. Dankjewel Willem om u eens even op de hichte te brengen. Graag in, maar de andere in, hè? Niks lezen in de auto. Nee, ik liet niks lezen. Komt helemaal goed. Ja, want de laptop wie ik nog voort, hè? Laptop wie voort. Maar goed. Jongens, ik heb ook nog Nijs vanuit Bali. Johnny Jansen en Ronnie Pander, die hebben haar een eerste wedstrijd doen. Ja, dat is mooi. En dan bellen we net zeker? Nee, we bellen je net. We bellen alleen als ze van Semen Padang. Ja, ik dacht eerst Rendang, maar het is Padang. Die waren thuis verslaan mij Ian Treyer terug Bali United. En er wordt al praten over contractverlenging. Mooi. Ja, dat is echt weer. Stil laatst trouwens, hè? Het is ander. Ja, oké, maar al in de voorbereiding, want ik weet net, is het tekenen voor een Ier? Ja. Ja, in de voorbereiding was er al praat over contractverlenging. Ja. Nou, toen woen ze geen enkele wedstrijd. Toen is het een beetje stille paraat daar. Maar nu hebben ze dus weer woen. En nu wordt er in één keer weer een beetje op praten. Ik moet wat rectificeren. Oh, rectificeren. Ja. Tweede overwinning. Het is de tweede overwinning. Ja, had ik hem hier nog doen. De eerste wedstrijd. Dat weet ik net meer. Dat, ja. Maar goed, nog eventjes hoe Cambuur, want het zegt er geweldig uit. Ja. In onvallend opzicht prima. Voetballend soms om van te genieten. Om van Maar te nou komt er smullen. een Grutte Maar. Maar dan komt Grutte Maar. Het is verdedigend tamelijk matig. Ja, met die Berghout daar in het centrum. Kwetsbaar. Dus Baouf, die zit ergens maar jong Marokko ergens te spelen. 2-0 woen van Spanje. En die winnen met 2-0 van Spanje. Dus Spanje hebben wegdikt, hè? Ja, dat vind ik ook knap. de hoop weer dat die binnen de kosten keren weer waarom weer. Maar dat kunnen wel eens hoort erin. Maar het is gewoon een basisspeler, hè, Baouf? Volgens mij ook. Ik ben net al zeker wie spelen. Hij speelt wel vaak. Google even. Hey, die wel een zoen, die Baouf? Ik ga hem jongens door die goal maken, die kopbal. Ja. Maar het jaar is gewoon een hele goeie voor 18 jaar. Is 18 jaar. Het is echt een kanjer. Het echt. En Cambuur die heeft natuurlijk het grote geluk dat ze hem dus kocht hebben. Hij is eigendom van Cambuur. Dit is weer een parel in de ogen van de penningmeter, zal ik maar zeggen. Geen ken het. Ja, nou, dat is wel mooi. Maar ik vond het kwetsbaar achterin. Ja. Ik vind wel die Mulder, die rechtsback die van Den Bosch komen is, ontwikkelt hem fantastisch. Ja, maar goed, je kan niks zeggen van het is misschien wel kwetsbaar, maar het is natuurlijk puur amusement. Het is 8 doelpunten. Je mag gewoon zwijgen dat je aan de goede kant van de score zit. Ja, precies. Ja, dat is. Ik zei dat trainers die willen altijd van, nou ja, ik denk om de chin doelpunten. Maar ja, voor het publiek is het toch prachtig? Ja. Ja, maar dat stadion stier ik op een kop. En dat wie geweldig om te zien. En de goals weer prachtig. Het kloppen alle hier. Behalve die 2 doelpunten van... wat je die penalty. Die is dus geen penalty, hè? Nou, Hens is Hens. Nee, dat wil je Hens. Volgens de regels wie het. Oh ja, het was geen Hens. Nee, hem op schouder. Want ik stier bij de interviews te zien van ESPN. En die leert Henk nog eventjes... want Henk zei direct naar de wedstrijd... Ja, penalty, logisch, Hens, doet dit. En, ja. Maar hij kreeg hem net op een hand. Hij kreeg hem meer. Oké, dus foutje. Goed. Begon toen Geurstrand. Maar ik voel ze... Ja, die is goed. Maar ik ben nog meer van Ferra onder de druk. Ja, is Ishan Ferra een betere Fransman als Maxence Rivera? Ja, ik denk op termijn sowieso. Want die Ferra die is echt 18 jaar. Toch? Ja, nou ja, beide een boetespeler. Toch? Leeds? Hij speelt al het middenveld, of niet? Nee, hij speelt ook voetbal. Ja, ook een pareltje van. Ja, echt Saroui-achtig. Fantastisch. Ja. En die 2 stekbaltjes in Utrecht. Ja, maar als nou Geurstrand, dat is dus de opvaller van Pauwels, KC, op de linkerkant. Die had wat Pauwels in deze fase nog net hier, namelijk effectiviteit. Ja. Hij scoort. Dat is wel lekker. En dat is wel fijn. Jongens, we hinsen krijgt over Indonesië even een onderwerp. Ja? Tuurlijk. Ja. Goed toch? Omdat het kan. Ja. We hinsen krijgt over Indonesië, mooi avontuur. Dat hier misschien ook wel wat van jou west. Indonesië, nou net meer. Maar aan het eind van de carrière win jou ook een soort van avonturier. Dat laatste is weer. Ja, toch? Ja, dat is weer. Bij Tuvalu. Hij zit in Cape Town. Maar jong Indonesië heb ik nog dingen. Ja. Jong Indonesië, echt weer? Ja. Wist je dat net? Nee, dat wist ik niet meer. Uurtje. Ja, dat was eigenlijk een heel leuk project. Dus ik kwam en dat wie me een jonge rijtijd. En toen ben we kampioen werden, de eerste keer in 2006. En ze kwamen hier een man die dus connecties hier met de Indonesische voetbalbond. Die zei van, we moesten graag trainer van jonge Indonesië. Want die ging ik voor de Olympische Spelen, met wij letterlijk heen gaan.
En toen, ik zei oké, dat regel je maar met Henk Kessler van de KNVB, want ik had tijd genoeg. En dat was zo'n team, dat is mij Oranje XA, daar zijn nou al wedstrijden, de voorbereiding, de maar scouten, maar door de week had tijd genoeg. Ik zei, maar ik kan alleen maar als hier komen. Alles weer mogelijk. Dus die hebben van achter in midden juli, dus tot gewoon begin november, als ze in Drachten in een hotel zitten, het marathonhoteltje in Hoer, het sportcentrum, bij de hockeyvelden binnen. En alles weer regelen. Ik hier Harry Sinkgraven als trainer, Wout Westerhof, zoon van Hans, als assistent. De keepertrainer, die nou keepertrainer bij Cambuur is, in jeugd, Etienne. Etienne Stomp. Jos Valentijn weer de fysiotherapeut. Henk Huijs, die kwam zo nog en ik los. En ik kwam 2 keer in de week los om te trainen. En op die kwam de bus voor en dan reden ze en dan speelden ze oefenwedstrijden in top amateurclubs in het hele land. Alles koeien. Dus als Mozes net naar de berg komt, dan komt de berg van de Mozes. En ik ben in Akerum, en dat weer dus 10 minuten rijden rennen. En dan, en toen ben ik naar mei was naar Qatar. Dus dat we eigenlijk op dat enorme sportcentrum, hier het Qatar en een soort Olympische Spelen inrichten. Fantastisch, was net weten. Dus in de winter hadden WK er was. Hetzelfde, ging het nog mooier maken. Nou, en dan had ik een aantal wedstrijden met ze spelen. In Irak, in Singapore. Nou, nog één. De eerste ronde wie hem eruit. Maar daarom gaat Indonesië aas dus, maar Kluivert naar het WK. Jo had de basisdeadline. Oh ja, dat is 4 voort. Oh ja? Maar, en toen zei ik, oké, wat is de tegenprestatie? Ik zei, oké, dat is prima. Je moet de bond betalen, want zegt Lien, meiswaarde van de bond. En ik ben mij gay en heb een reis maken door Bali, door Java en eindig in Bali. Ja. En ik ga nog een plan maken voor bij het hele grote stadion in Jakarta, om daar, dat is al in velden. Ik ben er haast net beroekt. Ik zei, nou, regel je nou, mijn squallen of mijn wat en ik, dat je er elke wedstrijd met je of sneun, dat er een fjouwertje, 50-50 toernooitjes komen. Veeltjes meisje, competitie opzetten. Leuk. Die band erin brengen en lekker voetballen. Je gaat rond te genoeg en ik ben meestal genoeg en ze zijn hartstikke enthousiast. Daar ga ik helemaal uittekenen, een programma van maken. Aan die man. En ik nog een keer met de Nederlandse ambassadeur, de Roerolijn. En dat is een spektakel. Nou ja, daar gaan ze een man naar het weer oud doen. Dat is het typisch. Ja. Dus de kerst bedenken was voorst. En dan even ben ze heel enthousiast. Maar dan ben je voort. En dan moet het hetzelfde aan. En dan moet er altijd in een grote meneer wezen die het regelt. En dat die er net is, dat is de oude doen. Tja. Nou, maar je hebt wel mooie dingen bij de Eindhoven eigenlijk. Hè? Ja. Eigenlijk heb je een hele mooie carrière gewoon. Ja. God verdikke me. Ja, nee, maar dat is toch zo? Doe je een beetje van... Nee, maar van... Ik heb even... We hebben hier nou eigenlijk... Sportief doen het meest grutskop. Is dat de bekerfinale in Ajax. De Champions League met Heerenveen. 2 keer Europees kampioen met Jong Oranje. Maar toevallig 3-0 winnen van Samoa. Fjouwer, excuus. Europees kampioen met de vrouwen. Ja, als assistent. Ja. Wat is de mooiste? Je moet kiezen. Ja, dat is altijd het probleem van kiezen. Hè? Ja. Nou, de mooiste vond ik misschien wel Champions League voetbalhelje met Heerenveen. Ja, en de eerste keer kampioen worden met Jong Oranje in Portugal, dat wie ik fantastisch. Met Klaas-Jan Huntelaar. Ja, en dat wie want dat kwam eigenlijk uit het niet, hè? Dus ja, en dat ontstaan wat je coach bent en Jordan. Van de week we moesten de hele finale voetballen in Braga, hè, werd Feyenoord nou voetballen moest. Ja, ik zei, gay jongen, kerst er nog heen? Ja, die grote moorden. Ja. Het weer warm, het weer op een joen, het weer ongelooflijk warm. En we voetballen de pan vandaag. En dus vregen ze me van tevoren, wat wordt het? Ik zei, als Klaas-Jan normaal is vandaag, dan winnen we hem. Portugal. Frankrijk. Frankrijk. Ja, en Frankrijk was toen echt top of the bill. In een aantal die al in Engeland en in Italië voetballen. Nou ja, en die ben ik 4 favoriet. Nou ja, en we spelen fantastisch. En je woon? Met Rijtwa in de verlenging. Ja, mooie herinnering. Ja, wat het stadion. Ik ben in het stadion geweest, hè? Ja. Dat is toch wel bijzonder, hè? Het is een kunstwerk, hè? Op die ros. Ja, dat is makkelijk toch een man die niks met voetbal heeft, maar alles met kunst. Ja. En zij dat stadion en die zei van hier is een enorm rotsblok. Even plastisch zijn.
En daar maak ik een stadion van. En dat had hij dus ook niet in. En het is magisch om te zien. Ik heb er een rondleiding gewoon. We hebben er op vakantie geweest in Noord-Portugal. Ik zit vlak bij Braga. En nou ja, dan wil ik het stadion zien. En dat wie zo bijzonder. En al die kabels die erin... De tribunes bij mij om elkaar vers. Die zitten om elkaar vers met enorme kabels. Ja. En op die kant, de beide kanten, dus daar is het rotsblok. Ja. En die kant is Iepen. Ja. En dan zie je door de stad. Zie je door de stad heen. Het is op een bergboot. Hè? Ja. Ja. En op dat rotsblok staat zo'n groot scherm. Ja. En daar komen dus de opstellingen enzovoort op. Ja, het is echt briljant om te zien. Nederland zelf zal het er in een wedstrijd spelen. Hè? Ja. Maar Toen op het EK. dat is een van de mooiste stadions die ik ooit gezien heb. En dan heb ik Op les het nog... Cambuurstadion nooit. Ja, uiteraard. Maar dan heb ik les het verhaal nog eens lezen van hoe dat tot stand komt is. Maar ja, die man zei, ik ken niks met voetbal, jong. Maar ik ga alles met kunst. Hij wie ik op tv die hier een reportage hoorde, maar hij is eigenlijk Porto-supporter. Ja. Maar hij Die moest architect. Die architect. Hij werd interviewd hoe heet hij? Die Van Rooyen. Sam Van Rooyen. En hij zei, ja, nou, als ik kiezen mag, ja, dan kies ik toch wel voor Porto. Maar hij kan wel een heel mooi stadion maken. Zei. Ja, dat had hij zeker. Ja. Echt bijzonder. Geert, even heel wat oors. En overigens had Heerenveen daar Europees voetbal zien spelen, hè? Ja, dus. Want ik wie in de pronkkamer van Braga. Dat was net wit. Daar hing het de facie van Sportclub Heerenveen. Maar net daar. Nee. Nee, maar het facie hing er wel. Ja. Nee, ze hebben bij hem spelen. Ja. Verlen. Waar Verlen? Heerenveen Verlen. Ja. Ja? Ja. Nou, zie ik even de opstelling, de opstelling en de Hij weet uitslag. alles. Hij weet Nee, alles. de telefoon weet alles. Ja, Nee. Dit is Hij weet eigenlijk helemaal niks. een hele goede linksback die scoorde toen. Oh. Grutte zwarte jongen. Lucas Bijker. Nee. Heel wat oors. Collega Sjouke Lausma. Ja. Die is op zo'n 20-jarige leeftijd is hij verstoorn. Ja. Hij had jarenlang natuurlijk van Omroep Friesland verslag die van Cambuur. Goeie journalist. En hij wie ook altijd een ieren betiert bij die thuiswedstrijden van Cambuur. En dat hier een reden. Ja, dat hier een reden. Want Sjouke had hier qua voetbaljournalistiek wel het nieuwsgetten inbracht. Sjouke weer een nieuwsgetter, hè? En hij ziet ook altijd Maas betiert worden in het stadion. En dan ging hij er in de hal zitten van het oude stadion. Om een uur is 8. Ja, en dan kwamen die spelers binnen. En dan hield hij de praatjes mooi. En dan de jaren die weer wat. Maar hier een bijzonderheid. En dat weer op de wedstrijddag. Dan ziet hij om 4 uur in het stadion. En dan trof hij altijd in je speler Richard Elzenga. Want die weer altijd... meer dan op die. Dat wie ik maar die woon net al let komen. Nou, dat nam je heel letterlijk. Wie peer worden van de wedstrijd. Wie die al in het spelershome. En dan schiet Sjouke direct. En dan ging ze hele Die mocht verhaal. gewoon in de spelershome komen. Ja, jongen. Sjouke. Dat koe al je. Ja, dat koe al je. Jongen. Dat is dan al je volle leuker, jongen. Dat wie toch in bij Sheriff in het oude stadion. Dat wie al je volle makkelijker. Foppe de Haan spelen met Heerenveen en PSV. Kwartfinale beker in 1993. En het werd verlengd. En ik steen aan de lijn met hem center. En ik interview Foppe en Erik Tammer. Die krijgt scoort hier. En dus zei dus recht op een riem. Nee, maar dat snapt even wat er gebeurde. Nee, het staat dus dan dichtbij is zo'n die je wedstrijd. komt. Ja. En de koers gewoon niet werkt van. Nou wist mijn kanon van filterskerten toch allerhande cent gemaakt. Maar dat geheel terzijde. Ja. En dan zie je het Sjouke. Die zie je dan maar Richard Emelin. Ja, die kan natuurlijk van alles op het aliment. Sjouke bleef altijd journalist. En dus ja, hier. Maar zei Elzinga, want dit mag je eigenlijk net broeken. Nee, dat zei Sjouke natuurlijk net. En maar hij deed het wel. Maar hij zorgde wel voor dat de bronnen beschermd waren. Dat weer natuurlijk zeer bijzonder. Ja. Nee, ik heb me nog een keer heugen dat we een uitwedstrijd bij Cambuur. Ik zie het in de begin een soort Cambuur-dieren. En toen moesten we naar het stadion De Braak, Helmond Sport. Helmond, ja. En wij gingen erheen en op een waaromreis, ik ried er net maar weer waarom. En dat wie mij Corneille Betiri, wie een donkere cameraman, kwam uit Belgisch Congo. En hoe hij zijn riebewies kregen het, nou ja, dan zoen je eventueel wel wat vraagtekens achter het zetten kinderen. Levensgevaarlijk. Ja. Levensgevaarlijk, maar dat wie nog in de tijd van de bandjes. En Sjouke hier de koptelefoon op en die moest dan die interviews die hij kreeg maken hier, maar de trainer. Ja, nou, dat is er. Moest hij nijluisteren en monteren. Maar Corneille die echt om 100 meter keihard op een rem. En dan weer gas aan en weer op een rem. Dus Sjouke die werd daar kotsmisselijk. En die zei op een gegeven moment, Corneille jongen, potverdikke me. Ja, ik kan niks aan doen, Sjouke. Overal flitspalen. Dus Sjouke die zei, overal flitspalen. Dat valt wel een beetje mooi. Dus hij zit te zeggen, maar Corneille toch dat elke lantaarnpaal een flitspeel. Dat is echt gebeurd. Nou, dan is de lange reis, hè. Vanuit Helmond. Goeiedag, Cees. Maar goed. Hij wie een meester in de viewer, hè, Sjouke Lausma. Nou, die interviews die ben natuurlijk legendarisch. Dat is nou echt zo'n mix song. Hier bijna nooit
failliet in die tijd. Ik moet overigens, en ik ben hem nog dankbaar, Sjouke het mij aan bij de Omroep. En toen ging Omroep Friesland ook live programma's, dit stuurde naar radio, sportprogramma's, Steun en Snijn. En Sjouke die het mij aan. Dus daar ben ik hem eeuwig dankbaar voor. En later kwam ik ook bij Cambuur. Maar Sjouke die dan de interviews, en dan interviewden we verder door van de kleedkamer. Dat zou het eigenlijk. Maar Sjouke hier dan net zo'n noffelijke gewoonte van een speler, denk ik. Hij zet hem in een hoek en ging bovenop hem staan. Ja. Die ziet het zo uit. Ja. Die microfoon heel erg dit. En dan een beetje echt de stem. Het werkt net zo hut al hier. Maar ja, goed, die microfoon die werkt wel fantastisch. Maar hij stelde ik nooit de vraag. Hè. Hij begon altijd van, kan bij het Joen met trein Verlent van VVV Venlo. Ken het goud mijn wie we niks, hè? Ja. Dat hier die hele... was niet best trainer, hè? Nee, echt heel grappig. En dan ontspoorde iedereen weer in de scene. Ga je ook nog mij maken? Ja, volgens mij hoor. Sjouke had eerst Heerenveen die. En Elke die Cambuur en Sjouke die Heerenveen. Ja. En toen werden Elke bij Cambuur wat persona non grata, zal ik maar zeggen. Want ja, zo weer die kern van Cambuur dan de journalisten hier naar die en dan weer niet de klas. Dus toen is er een wisseling geweest en Elke naar Heerenveen en Sjouke naar Cambuur. Ja. Maar hij die alles om het nijs te krijgen. Ik kan me nog herinneren dat hij... toen weer Cambuur stier weer eens op omvallen en actie middenstip en weet ik veel. En toen weer en toen moest er financierd worden en Jan Rietstra erbij enzovoort. En toen weer er een geheime bespreking, weer er ergens hier in de provincie. En er was maar iemand die dat wist, wie Sjouke. En die zie het erbij. En dan joeg hij bijdragen voor de radio. En hij vertelde net wat hij ziet. Dat mysterie werd starig en grutter. Maar hier wel alles. Wist wel dat wie echt briljant, jongen. Dat wie echt briljant. Ja, mooie kerel. Dat hij mij Siebe Allema van al jouw kranten. Wie ze ik meer een wedstrijd bij Dordrecht Cambuur weer sites. In het gerucht gier dat Cambuur wil een nieuwe speler aanloeken. Nou ja, dat gier in de tijd zou dat Jan Rietstra dat persoonlijk regelen met een speler. Dus Siebe en Sjouke die besluiten wij achtervolgen Jan Rietstra. Dus die binnen machine 12 uit Dordrecht ergens, ik weet niet meer precies waar Jan Rietstra achtervolgt. Dat moet een uitdaging op mezelf wist hebben. Want Rietstra hier een ietsje minder modale auto als die journalisten vrienden. Maar niettemin, ze volgen hem en ze komen bij een hotel en daar is een bespreking tussen een speler en Jan Rietstra. Bingo, ze hinnen hem. Ja, mag. Prachtige journalistieke dingen. Ja. Trouwens, heel wat oorsporten. Ben je wel eens verkeerd rieden bij de spielersbus? Ongetwijfeld. Ja, ergens verdwaald? Nou, dat denk ik niet. Nee? Dat hier PSV, hè? Jong PSV. Want de chauffeur die toch van dat het misschien wel verstandig was om het via de voorstreek te rijden. Ja, dan zit je dus midden in het centrum. Ja. Zorg daar zit die bus. Nou ja, dan heb je dus een probleem, hè? Maar je bent nooit verkeerd rijden. Maar je mag net toch ik kom net rieden? Ja, dit is vlakbij La Venetia. Volgens mij ken het. Oh, wie dat daar nog? Ja, dat wist ook al. Als er niet een punt is van hij naadloos weer te nemen, dan is het La Venetia. Ja, eerst La Venetia en dan de stadions. Maar je bent nooit verkeerd rijden. Nee, dat ik weet. Nee. Nou, gelukkig maar. Maar nog eventjes hoe Heerenveen. Want we zitten nog maar correct. Ja, we zijn nog maar correct begonnen eigenlijk, hè? 6 wedstrijden onderwijs of zo'n. Hoe zou je nou zien dit Heerenveen aan? Nou, ik vind dat er aardig voetbal in zit. En ik vind dat het beter wordt. Zo de eerste helft van Audon Snijnshorst, dan vond ik dat ze heel aardig voetballen. Nou ja, en dus als je daarop trouw beduren, kan het eigenlijk naar mijn idee alleen maar beter worden. Ze moet gewoon stabieler worden. Urgentie aan beide kanten. Dus aan de kant van hun goal en aan de kant van die eigen goal. Dat moet omheen. Nou, en dat is een kwestie van bewustwording en ervaring opdoen. Want het is eigenlijk stiert het nou pas, naar mijn idee, zat het steen mat. Ja. Nou ja, en Mike van Overheem en dat ze dat doorzetten, dan denk ik dat het alleen maar beter wordt. Dat denk ik echt. Dus in dat perspectief komt er een oorspraak van de VRD-voorzitter naar voren. Net in de waarheidje, want het verschil in punten is heel dit is een kwestie van ontwikkelen. Het stelt helemaal niks. En net de volle wisseling, gewoon vast horen. Dus als Hopland weer weer omkomt, even op het bankje nog. Ja, Hopland die had eigenlijk, vind ik, verdienen om net te spelen. En werd dat er om, dat weet ik net. Maar die had toen er kwam, weer heel aardig. Toen het al jaar op het verleden die het laatste jaar hier had ik heel matig spelen. En nou weer. En eigenlijk stiert er de combinatie Hopland en die daarnaast hier. Hopland is eigenlijk Steve Jocht. En krijgt de bal altijd op zijn rechterpoort. En die stiert altijd
indraait naar de goal van je eigen partij. Denk er maar zo, want de bal kriet, die gaat altijd weer waarom naar de keeper of die gaat weer waarom naar de kerster aan de andere kant. Maar hij draait haast nooit diepen en als nou naar deze Jost, die pakt een bal aan en die stiert met het gezicht naar voren. Dus dat betekent dat je tempo omheen gaat, dat het contact met het middenveld wordt beter, het contact met de linker spits wordt beter. En deze had... En dat had Opland, ik denk dat hij aan de rechterkant speelt, dat het dan volle beter is. Ja, dat begon niet volgens mij eerst ik. Dan wie die stabieler. Ja. Maar en het grote voordeel is, als je Van Overheem centraal achterin zet, dan hoor je echt geen lastige keuze te maken op het middenveld. Ja, nou ja, je moet gewoon uitgaan wat het beste is voor het team. En met Overheem, ik vond die Overheem nou de eerste helft eigenlijk bij Vlagen fantastisch voetbal. Het inspelen van de bal, zo doen we dan troost gewoon naar het middenveld. En op het goede moment, dus nooit op het moment en ik helemaal voortgaan. Dus dan gaat er uit het centrum waar je speelt, dan gaat Brouw, dan gaat terug en dan speelt hij haast aan de rechterkant. Is altijd vrij. En dan begint het te passen. Ik vind dat er echt het fantastisch hier. En kopduels, hij gaat een paar keer. Als we weer wat benauwd vliegen weekend deze podcast, ik heb het wel stilitten, want dan komt die lange Fransman daar in de spits bij Utrecht. Ah jongens, komt het Angst is de slechtste raadgever. Maar nu van jezelf. En hij won kopduels. Ja, tuurlijk. En hij jongen een paar keer een opdonder. En hij ook ik nog denk dat die grote jongen een les, een hekel aan hem hier. Nou, zo. Nou, en als dus die er dan in komt, Kersten, als die kop hem jost, ja, die gaat als een bezemstel omheen. En kopt eigenlijk helemaal niet goed. Nee. Nou ja. Hij gaat duel zo, jongen. Dat is fantastisch. Nou ja, maar goed, dat is zeker een show. Wat dan was hij zelf zei van nou is het wel even leuk, maar voor de lange termijn wil ik dat net. Dat zei hij net. Nee? Want ik denk dat het hartstikke leuk vindt. Wat? Wie zei dat? Van Overheem. Van Overheem met zijn leven lang het er als middenvelder voetballen. Ja, dat is toch prima. Nou, dan weet je wel, hij weet maar hij is wel nooit 32 of 31. Ja, en als er nog 4 voetballen wordt, maar de derde voetballen werd er nou spelen. Tuurlijk. Ja, maar op middenveld, als het middenveld haast met Brouwers en hem en wie er dan niet meer bij komt, dat klopt er gewoon niet. Nee. Brouwers en hij zijn dezelfde type voetballers. Vind ik hem misschien nog wel wat zorgvuldiger dan Brouwers is. Die de Ooswaard Brouwers misschien wel het kind van de rekening. Ja, nou ja. Toen we verleden week discussieerden over, zitten Riemer en ik te discussiëren van wie zetten we nou op het plak van de ene achterin op positie 3 of jouwer. Nou, dan voelen we met z'n tweeën, misschien kan Brouwers dat wel. Want die is misschien nog een beetje sneller en wat heuder in duel. Maar ik vind dat Overheem gewoon wat beter voetballen kan. Wel, man, goed doen. Dat is wel een compliment. Ja. En er komt nou een mooie rie gewoon, hè, maar Excelsior, Telstar, NAC en dan Ajax uit. Dus ja, voor jou een keer. Dat is voor jou 12 punten, hoor. Ja, zeker. Dat kind dat maar mis. Steek gewoon weer in de subtop. Lekker. Ja, het verschil is maar iets, hè? Het verschil is heel iets, maar het is ook heel makkelijk om jezelf heel riek te rekken. Nee, maar ik niet dan. Dat is weer. Nee, dat is exact. Jongens, er binnen een paar vragen binnenkwamen. En die ben eigenlijk al even foppen. Even Sjen, Timo, die zei van... op welke positie zou jou het overtal van Heerenveen graag versterken willen? Maar een speler met de zogenaamde X-factor. Wat is X-factor? Ja, X is volgens mij dan iets speciaals. Buitengewoon. Ja, buitengewone kwaliteiten. Jongen of goochelen. In dit geval gaat het dan om voetbal, hè? Oh ja. Ja, en een goede linksboeten. Een goede linksboeten. Ja. Is Rivera net goed genoeg? Nou, die moet zich ontwikkelen, maar ik denk die als hij een goeie had, wat oors. Die makkelijk passeert, die een goede voorzet had, dan worden we een stuk beter. Ja, hier nog een vraag. Dat heb je eigenlijk ook al een beetje beantwoorden. Maar Veldman, die wisselt in FC Utrecht vooral defensief. Maar Sam Kersten erbij, Petrov, Mats Egbrink. Ten koste van Meerveld, Rivera en Linde. Hien jou dat ook niet in? Nee, want hij zei het eigenlijk in de vervolgvraag. Is de onval net de beste verdediging? Ja, dat ben ik mee eens. Maar de vraag is als... hij hier er al een onval bij dienen, hè? En de wissel wie dat Meerveld naar links ging. Ik je Meerveld eruit hellen. Die ziet echt behoorlijk stikken. Als ik er niet uit hellen, ik die eruit hellen. Want die vond ik verdedigend, hij bracht er helemaal niks. Hij speelt een rondo, hè? Dus die bal die gang en hij rond van die naar die naar die, maar die pakt een nooit een bal. Ik denk, zullen er maar eens goed naar, hè? Maar die is verdedigend echt heel matig. En hij kan aardig voetballen, maar dat is een type die mij de tijd aan en mij mee het zitten hier van wat betekent het nou om op dit niveau te voetballen? En wat wordt er dan echt van die verdigen? Nou, dan moet er zelf een analyse maken van ja, en misschien komt het er dan achter. Hij moet leren echt gasten aan. En dan kan je beter een oeren spelen en kapot wezen dan dat je probeert 2 keer 3 keer te spelen en het volhouden willen. Hij heeft wel goed voetbal ook af. Ja, wat kan er goed?
Hij is technisch. Hij is technisch. Dribbelen. Ja, Ja, daar dribbelen. ben ik het helemaal mee. Hij kan dribbelen. Hij is net van de bal aan te klein. Nou, en wat is het effect ervan? Dat hij wel eens een linie oerslaan kan, mandjes voorbij gaat. Ja, nou, maar dat je een mandje vergijkt en kom maar station verder en dan? Dan maak je een paasje aan. Juist, Of zitten. ja. En Of dat- zitten, op een paasje aan. En ik vind dat er weinig passes jouwt. Ja. Dus zijn effect is, zijn inbreng, vind ik dat dusver, net dat ik zeg van, wow. Ik denk dat Ik voel Ringo Meerveld echt een fantastisch voetballer. Nou vind ik niks meer. Nee, nou ja. Ja, maar ik vind hem net... Ik vind het echt, ik nou. De 16 is even een heel hut mooi Ja. bij de voet nog bedoeld. Ja. Ik vind hem net fantastisch. Ik vind hem heel... Dus ik vind dat de dingen had. Maar dat is hij het midden in een proces. Dat is raar voetbaltaal, ja. Maar er moet nou zoveel lang gebeuren, wil er echt een goeie worden. Ik vind hem net goed. Dus Linde is volle verder. Nee, Linde is een oren. Maar Linde betekent voor team volle meer. Linde pakt bal nou en hij begint steeds minder bal voor te gaan. Hij ziet het diep te beginnen. En ik kan wel eens een keer penetreren en denk van, wauw, de ridder. Maar dat is bij deze, die is in zijn voetbal, hij pakt de bal. Hij pakt nou, als hij de eerste helft juist, pakt de traaibal ongeveer 4 meter aan de kant van hun. He, dus in de aanvallende richting. Hij begint erin en te passeren en te passeren en te passeren. En ik zeg gekeken. Ja. Hij shot niks. Nee, hij shot niks. En dan rent u linksboeten, die komt naar binnen, rent hartstikke naar vrij, maar hij speelt hem net, want hij shot hem net. Hij is echt nou met hemzelf aan de gang. Dus dit is een jongen die leren moet van, wat ken ik met mijn kwaliteiten, betekent die voor een team. En dat er dat van elkaar krijgt, wordt een hele goeie. We Ik keken het wel al, eens jongens. helemaal gek van die. Nee, nou, misschien wel. Maar Nee, wat ik we net denk zeggen, want hij kan lelijk worden, hè? Nee, dat valt woord mij. Ja, goed. Maar Gerrit wel, jongens. Kom met Wiecoin. Meerveldbankje. Nee, dat is- want er is geen betere. Nee, dat is exact. Nog een vraag trouwens. Nog een vraag. Ik weet even zijn naam net. Maar hebben jou nog altijd een contact met Ruud van Nistelrooy? Nee. Nee. Oké. En in het verlengde van, dat zal er ook wel nee wezen. Nou ja, misschien ook net. Hopen jou dat Van Nistelrooy nog altijd eens een keer trainer wordt van Heerenveen? Dat zou ik wel heel leuk vinden. Ja. Ja. En waarom? Ja, nou ja, eigenlijk de groot worden in Heerenveen had ik wel een goed gevoel bij Heerenveen. Ja, en hij had natuurlijk een trainerscarrière gewoon die net florissant is. Alhoewel er bij PSV had het wel heel redelijk dingen. Maar ik denk dat er een soort naaie startmaatje maakt en dat zou Heerenveen heel geschikt voor werden. Ja, en dat is een cirkel daarom. Ja, zoiets, dat kan je zeggen. Ja. Ja. Maar ja, Maar is hij ook geschikt voor Heerenveen? ja. Nou ja, Want ik heb toch wel wat twijfels van Basten, van Persie. dat is zo. Dan krijg je die toppers die werkelijk alles kunnen in hun eigen discipline. Ja. En die komen dan te spelen met alle respect wat mindere voetballers. En die ergeren haar iedere wedstrijd weer helemaal Dat- weer om wat ze joggen. dat Of zo- eigenlijk wat ze net joggen. Dat is wel helemaal gelijk, want dat zou heel goed kennen. Ja. Dat We ken- willen alleen geen toppen. We willen best, ja, de beste trainer van Heerenveen. Die wil gewoon spel maken bij tot heil onze ribbenkast. Ik bedoel maar. Ja, dat is toch de beste trainer die het wonen Maar hebben. toen je er nog maar tol weer. Torlip en Huizen. Ja. Ja. Nee, maar dat is wel, dat vind ik wel. Ja, dat is wel zo. ja, dat Hè, heb ik maar wel- die ervaring ga je met dat soort jongens. hè. ja. En die vinden het echt net bij zo'n club, hè, dan. Riemer zou je ooit... Is dat zo misschien voor je Van Nistelrooy het te spelen? Ja. Dus die het iets van die cultuur meekrijgen. Dat die- zou ja. eens die voordeel werken. Riemer zou je Siekje Doos, een trainer die vroeger onvaller is, Westwie en Weststaat en nou een succesvolle trainer worden is. Dat die een Nou ja, Cruijff. Maar, Cruijff, ja. Zidane, nou ja. onvallend instelde middenvelder. Ja. Ja. Die heel, ja. Nee? En Ja, hij nou van, Wie is ooit kampioen worden, van maar helemaal Como. dit. Die jongen van Como. Hoe heet die? 6 Fabregas. Maar dat is geen onvaller. Hoor. Nou, onvallende middenvelder. Het is zo succesvol is ik nog net. Hij komt al hier nog. Komt ja. al hier nog. Oh, Como Hoe doet komt goed, hè? het? Ja, Como Ja. doet hartstikke Como goed. doet hartstikke Oh, goed. ja. Maar Fladeren zit er toch? Ja. Nee. Jazeker. Zeker. Oh ja, sorry. Ja, nee, Ja, maar opletten, Rolf, hè? en die boeten van AZ, die vind ik wel echt heel goed. Die steekt een seniorenmomentje. Adij. Ja, die is er ook, ja. Goed. Dat kan bij een goede zaketje in Roda. Ik vind dat altijd tricky. Wij 150 kilometer rijden in die rotbus op één dag. En dan denk ik weer waarom. Nou, dat is het slimste net, want hij het gewoon. Maar Ja, maar ja, had je verleden hebben. ja, Ja, Makkie man. Roda speelt. Michael Breij weet ook niet meer waar hij het zoeken moet momenteel. En, Oh, ze scoren wel een mooie goal trouwens. In alles maakt een mooie goal.
Ik ben maar net op dreef. Maar hoe lang ben je daar met wandelen met zo'n reis naar Roda? Oh, met die bus. Ja, dan was ik stop onderwijs met 4 uur onderwijs. Ja, zeker. 4 uur. Ja, Dus ellende. best gewoon, jij wat trein uur best bestuurs. Nachts. Nachts, ja. Ja. Fop En dan? is ooit een keer uit Kerkrade komen. Toen staan de supporters hem op te wachten. Wist dat nog wel? Je bent met 4 uur van Lennep. Ja. Ja, en toen wie ik, dat wie de Saint-Christ. Ja. En toen wie ik op wintersport, ergens in Frankrijk. En toen stonden we op een heuveltje. En toen kwamen 3 of 4 jongens bij me. En die vregen van, waar leidt Châtel? Ik zei, die kant uit en dan in het Engels. Hè? Die kant uit en dan. En toen was de leidje, waarom heb je met 5-1 van Roda verloren? Heerlijk. Ja. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. En de allereerste, dus we matten antwoord Jan. Ja. En we komen er net op waarom. Nee, en de zeker niet. eerste is van Roelof. Ja. Roelof, all risk of beperkt casco? Ik zou al risk doen. Ik zal het voor jou aan Willem. Niet bij jullie. Geert, het totaalvoetbal van Cambuur of het totaalvoetbal van Oranje Fjouwer Zondag? Zo. Helemaal jongen, ja, dat is meer dan 50 jaar lien. Ik ben daar wel met grut worden. Het wie een sensatie, maar kom op, we gaan voor Cambuur. Oh ja? Sorry, ik verslikte me haast. Maar, Vies Ja, dat verrast je even, hè? dat wat doet ja, ik vind het een wikkeltje. Ja, het is 4 uur terug. Maar ja, ik word er net over Maar omkomen. goed, nee, maar net waar we op komen. nee. En de laatste is van Foppe. Foppe, dan komt die Lars Lamboy of Johan Hansma. Oei. Lamboy ken ik helemaal niet. Nee, maar Nee, moest eens dat even is zien wat die helle had. Ja, daar had ik goed in. Oeh, die En heeft hij goed heeft voor zaken. miljoenen verkocht. En voor miljoenen verkocht. En het mooie is, je mag er kiezen. Ja, ik kies voor Hansma. Hansma. Ja. Dat is bijzonder spietig, want Takkenweek is Lars Lamboy hier te gast. En Dan kan je me dat vertellen. dan kan je me dat vertellen, zit hij op jouw plak. Ja. Goed zo, Tiegetank, dat jou erin. Ik vond het bijzonder leuk. Want Safi, ja, het zit er alweer op, Geert. Oh, net al heel hoe sneller. Ik denk, je rent in klok wel goed, maar dat is Dat klopt, hè? Ja, ja. En je hebt het volhouden, jongens. Kun je weer een bad, Geert? Ja, zeker. Ja, Nee, lekker niks onder de op bed. bol. Even erop pakken, de Vries. Op berg gaan de meeste mensen neer, jong. Rol in. Zo is het. Nogmaals, Tiegetank van jouw komst. En na je weekend dan ben we er weer bij een nagelnije, grootvolle aflevering van de Sportcast. Ondan, dag.